Woepla. Wow. Oké, nu ben ik wel benieuwd hoe dit er gaat uitzien. Ik ga deze slime fixen. Let's go. Oh, wat een saaie slime. Echt hè? Ja, is het gewoon dit. Boom. Ja. En deze gaan wij fixen Ja. met... Blauwe make-up. Wat ga je als eerste erin doen? Lipgloss. Ja. En kijk eens, die ziet er wel blauw uit. Ja. Dus ik ben benieuwd of je die gaat zien in de slime. Ja, ik ook. Ja. Oh jawel. Ja. Een heel klein beetje. Misschien moet ik nog. Misschien een beetje meer. Oh ja, kijk maar. Misschien. Deze zie je wel. Deze zie je wel, hè? Kijk eens. Blauwe lipgloss. De volgende. Wat gaat? Deze. Oeh, nagellak. Ja. Ja. Oeh. Zwart. Donkerblauw. Donkerblauw. Ah, donker. Oeh. Ziet er wel echt prachtig uit. Dat ziet er al heel mooi uit. Kijk eens. Wow. Wat een mooie blauwe kleur. Ja. Wat ga ik nou? Ja, dit. Oeh. Dat is oogschaduw. Ja, het gaat goed. Kijk hoe mooi. Dat is al heel mooi. Ja. Oh. Wauw. Oeps, boom. Oh, dat is veel. Wow, dat is al mooi. Oh, kijk. Ja. Oh, dat is veel. Laat je vingers eens zien. Oh. Nou zijn die al heel blauw. Nu ben je een smurf. Nou ga ik deze. Oh, dat is ook blauwe oogschaduw. Ja. Wow. Wow. Deze gaat goed. Ja. Dit gaat nog beter. Woeps. Alles win. We hebben nog 2 dingen. De lippenstift of de nagellak. Lippenstift. Oeh, de lippenstift. Ja. Even eruit pakken. 3, 2. Oeh. Ja, voilà. Ça. Woepla boom. Is het echt mooi verstopt? Ja, die zit verstopt. En dan het laatste. Wow, dat is een naam. Dit is ook mooie nagellak. Ja, lichtblauw. Lichtblauw, ja. Ik ga er een gaatje doen. Moet je een gaatje doen. Wow. Kijk. Oh, alles hangt eraan. Altijd doe ik dat, een gaatje. Vind ik ook mooi. Wat gaan we nu moeten doen? Ik denk mij. Ik denk het ook. En ik ben zo benieuwd. Ja. Oh. Ja, dat is niet erg, hè. Jouw vingers worden nog vuiler. 3, 2, 1. Oh, alles weg. Oké, nu ben ik wel benieuwd hoe dit er gaat uitzien, hoor. Ik ook. Ja. Wow. Wow. Mooi donkerblauw of zo. Ja. Die met de glitters, die waren ook heel donkerblauw, hè? Ja. Ja. Mooi blauw. Oh, kijk al die kleuren. Oh, dat is mooi. Kijk. Wauw, kijk. Dit is zo'n beetje gewolkt. Ja. Wauw. Heel mooi. Kunnen we er een bel mee maken? Ik denk het wel. Oké. Oeh, bijna. dat was die. Dat was die bijna. 3, 2, 1. Oh, kijk. Ik vind hem echt mooi. Ja. Dat is het.
Oh. Ja. Oh, nou is het een beetje paars. Waar? Waar? Oh, ja. Hoe komt dat? Een beetje paars daar in het midden. Dat is raar. En dat is raar, hè? Oh, hij is wel goed, hè? Ja, dat wel. Ja. En stretchy? Lijkt wel. 3, 2, 1. Oh! Niet zo heel. Nog eens. 3, 2, 1. Wel een beetje. Wel een beetje stretchy. Ja. Inderdaad. Mooi. Dat is heel mooi. Oeh. Springtouw. Ja, en spring. Wat vinden jullie van deze slime? Ja, wat vinden jullie van onze slime? Ik vind hem echt heel goed gelukt. Ja. En ja, wij gaan hier opruimen. Ja. Hè? Onze smurfin haar handen wassen, want die zijn helemaal blauw. Oh, helemaal blauw, onze smurfin. Tot de volgende keer.